De noden van mensen die het moeilijk hebben in onze maatschappij zijn groot. Als er dan al werk gevonden is en het is niet bereikbaar met het openbaar vervoer, dan is er een probleem. Dan kan die persoon dat werk niet aanvaarden. Oudere mensen worden al eens ziek. En als ze dan naar het ziekenhuis moeten, in Bornem, dan zijn ze aangewezen op familie en vrienden. Maar niet iedereen kan daarop rekenen en heeft echt nood aan het openbaar vervoer. In ons bestuursakkoord hebben we opgenomen dat we de armoedetoets willen toepassen. En als OC&W-voorzitter was ik daar heel, heel gelukkig mee. Het ganse bestuur staat daar ook achter. De lijn geeft al een specifieke korting aan mensen die het moeilijk hebben. En daarbovenop hebben wij als bestuur van Kruibeke ervoor gezorgd dat zij nog een extra korting krijgen. En dat ze uiteindelijk voor minder dan 10 euro een jaarabonnement hebben. Vandaar dat het zo belangrijk is dat de meest noodzakelijke dingen, zoals een ziekenhuis, een industriepark en dergelijke, dat dat goed te bereiken is, ook voor hen die altijd aangewezen zijn op dat openbaar vervoer.